allemaal, Indie hier. Hou je vast. Ik ga per direct stoppen met het maken van mijn slijmvlog. Oeh, interessant! Hoe dan? Koekoek. Maar wat heeft u met Indie gedaan als ik vraag? Indie vermaakt zich prima. We gaan op zoek naar een opvolger voor mijn kanaal. Ik ben Fleur. Het is vandaag mijn allereerste dag hier op school. Leuk voor je. Oh, het is best aardig, het is gewoon een beetje onhandig. Don't know, don't care. Maak een vlog over slijm. De makers van de leukste vlogs worden uitgenodigd voor de wedstrijd. Voor een grote slijmshow. En die ga jij presenteren. Glimlachen, zelfverzekerd. Laat zien wie je bent. Hallo slimme slimers, Levi hier. Superleuk dat je kijkt naar mijn nieuwe video. Ik droom elke nacht van slijm. Ik maak geen schijn van kans. Ik voel het, ik wil het. En ik weet dat ik het kan. Maar als ik kijk naar al die anderen, word ik daar onzeker van. Ik weet het, ik wil het. Waarom lukt het mij dan niet? Misschien ben ik bang. Als een ander mij ziet. Maak je klaar voor de wedstrijd. Nee, mega superdrol! Nee, mega superdrol! Iedereen is gek op slijm.